Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van belegger.com hebben over een tweetal onderwerpen die op dit moment actueel zijn. En we pakken daarna nog eventjes een aandeel wat we eens even gaan bekijken. Het eerste onderwerp waar ik het over wil hebben gaat over het bedrijf Foot Locker. En food is dan niet voedsel, maar is voeten. Foot Locker is een bedrijf wat onder andere Nike schoenen verkoopt en dergelijke in Amerika. Nou, waarom is het in het nieuws? Een 56-jarige manager daar, die is beschuldigd van voorkennis. En nou is dat een pikant verhaal, want de man is ontslagen en heeft 2 dagen daarna aandelen geshort. En dan kan je dus afvragen, hé, maar hij werkt toch niet meer? Kan dat niet? Nou, het pikante van het verhaal is dat toen hij medewerker was, heeft hij dat ook al een keer gedaan. Dus daar was het al heel duidelijk als manager dat hij gegevens had van binnen het bedrijf die niet openbaar bekend waren. En die heeft hij gebruikt om er zelf rijker van te worden. Dat mag al niet. Dus die eerste keer is zonneklaar. Die tweede keer in feite ook, want hij is weggegaan met die kennis. Hij is daar weggestuurd, hij is ontslagen. En vervolgens heeft hij dus ja, die shortpositie aan. En nou zou je kunnen zeggen van ja, maar Harm en Tom, jullie doen toch ook analyses en je ziet dan toch ook misschien wel een trend. En wanneer is het dan wel een shortpositie en die netjes legaal is en wanneer is het illegale voorkennis? Nou, Harm, dan kan jij vast wel vertellen wat het verschil is. Ja, nou, het verschil is denk ik dat als je gepakt wordt, dan is het voorkennis. En als je niet gepakt wordt, dan heb je waarschijnlijk gewoon het spel wat slimmer gespeeld. Nee, alle gekheid op een stokje. Het punt is natuurlijk gewoon op het moment dat jij informatie gebruikt die nog niet openbaar beschikbaar is, dan mag je daar officieel niets mee doen. Dan loop je het risico dat je inderdaad daarmee redelijk heftig trend is dat als er ja, als er iets gebeurt, zeg maar, op de markt en er wordt informatie gedeeld die ervoor zorgt dat de koers verder gaat dalen, dan zien we vaak dat de koers in de aanloop daarna ook al vaak een bepaalde beweging die kant op maakt. Dus het lijkt erop dat er in ieder geval toch wel meer mensen vaak al bekend zijn met die informatie voordat het officieel naar buiten wordt gebracht. Dus vandaar dat we ook altijd de trend volgen. Omdat we op die manier dan eigenlijk al tijdig een signaal krijgen dat er iets aan de hand is. En dat kan zowel in een stijgende richting zijn, maar natuurlijk ook in een dalende richting. En, maar ja, het is en blijft natuurlijk gewoon verboden. Dus daarom zeker niet aan te raden. Er zijn ook strategieën die beter werken en die minder risico met zich meebrengen. En daar ben ik dan in ieder geval een voorstander van. Het is inderdaad zo, je ziet een trend. Dat kan zijn omdat mensen met voorkennis al stiekem aan het handelen zijn. Dat is een realiteit die helaas vaak waar is. Het kan natuurlijk ook zijn dat een analist of meerdere analisten zien van ja, maar ik heb een collega van dat bedrijf die heeft net de cijfers gepubliceerd. Dat ging al slecht. Ik ga ervan uit, extrapolerend, dat dat bij dat bedrijf ook gaat gebeuren. Dus ik ga nu al in mijn publicatie aangeven van hier moet je uit. En op die manier zie je dus dat zoiets ook kan betekenen. Nou, op het moment dat jij kennis hebt van binnen het bedrijf, die niet door het bedrijf officieel bekend is gemaakt, dat mag je dus pertinent niet gebruiken. Maar op het moment dat jij dus extrapoleert vanuit concurrenten die een bepaalde trend laten zien, ja, dan is dat wel legaal. En de scheidslijn is helder. En dus het is er één. Je begon inderdaad met het feit van ja, als je gepakt wordt, dan was het voorkennis. Daar komt het ook wel eens helaas op neer. Want ja, het gebeurt veel. En we zien het ook in Nederland en België hoor, dat het gebeurt. Dat er toch mensen zijn, ondanks dat ze een top inkomen genieten als manager, dat ze dan toch nog erbij willen snoepen. En een oud Philips-directeur deed het ook via zijn bank in België. Waanzin. Hij had het geld niet nodig, maar dat is dan toch de kick. En ja, dat is diep triest. Die rechtszaak loopt. Ja, die man is schuldig. Dat wordt wel duidelijk. In Amerika is het zo dat je dan 2 keer het voordeel wat je hebt bereikt moet betalen. Hij heeft er ongeveer 1 ton mee verdiend, dus hij zal 2 ton boete moeten gaan betalen. Plus het feit dat natuurlijk zijn reputatie naar de knoppen is, dus het kost hem wel meer dan dat.
Ik wil naar het volgende punt gaan en dat hebben we al eens besproken. Berkshire Hathaway, die hebben hun eigen aandelen ingekocht. En op internet lees je dan dat Warren Buffett heeft het meest populaire aandeel wat hij heeft hij weer gekocht. Dat is dus Berkshire Hathaway, niet Apple. Apple heeft die wel het meest, hè, maar Warren Buffett heeft ook Berkshire Hathaway. En hij koopt dus zijn eigen aandelen in. En dat is een belangrijk signaal. Warren Buffett is een hele slimme belegger. En een slimme ondernemer ook. Hij is in feite de rijkste belegger ter wereld. En we hebben natuurlijk ondernemers gezien en we zien ondernemers die ondernemingen hebben gebouwd en die vanuit het aandelenkapitaal wat ze in hun eigen onderneming hebben heel rijk zijn geworden. Elon Musk, Jeff Bezos, dat soort mannen. En Warren Buffett is als belegger heel erg rijk geworden. En dat is mede omdat hij dus zijn eigen aandelen aan het inkopen is. Nou, daar hebben we het daar al verschillende keren over gehad. En ja, ik denk dat zowel Harm als ik daar dezelfde mening over hebben. Dat dat toch wel een slimme zet is. Harm, wil jij eens uitleggen waarom het, wat jou betreft, zo'n slimme zet is om dat te doen? Ja, zeker op het moment dat je als ondernemer, en Warren Buffett is denk ik gewoon een goede ondernemer. Hij denkt meestal ook af als hij investeert in een bedrijf, dat hij ook daadwerkelijk gewoon een stoel aan de bestuurstafel heeft. Dus hij voelt er niet voor om zijn vertrouwen volledig in handen te leggen van management. Management is daar meestal niet rouwig om, want hij is nu helemaal een goede ondernemer. Dus het is fijn als je zo'n man natuurlijk gewoon aan de tafel hebt. En op het moment dat jij dus ziet dat de portfolio van bedrijven die je opbouwt, volgens zijn visie eigenlijk op dit moment te goedkoop gewaardeerd is, dan is het verstandig om dan ja, je eigen aandelen te kopen. Want in feite is het natuurlijk vaak gewoon het investeren in een bedrijf. Dat bestaat ook uit een aantal divisies. En hij heeft in die zin natuurlijk een heel mooi gespreide divisie opgebouwd. En op het moment dat hij dus vaststelt dat zijn aandeel te goedkoop is, ja, dan kan ik me voorstellen dat hij zegt, ja, ik wil eigenlijk zorgen dat ik op die manier gewoon ja, een grote belang opbouw. Want ik kan op dit moment wellicht zijn andere bedrijven vinden waar ik liever in investeer dan de bedrijven waar ik al in heb geïnvesteerd. Dus in die zin vind ik het vanuit het oogpunt van Warren Buffett zeker verstandig. Overigens, als we kijken naar de koersontwikkeling van Berkshire Hathaway, dan lijkt sowieso in ieder geval wel Warren Buffett een van de meest succesvolle ondernemers te zijn die op dit moment rondlopen. Ja, het is opmerkelijk. Hij is 93 volgens mij, hè, dus hij is al fors op leeftijd. Zijn partner is helaas overleden afgelopen jaar. Dat is wel heel jammer, zijn zakenpartner. Charlie Munger was dat en die was 99. Dus zijn feestje voor de 100-jarige verjaardag was al eigenlijk in de planning. Maar helaas heeft hij het niet mogen halen. Die twee mannen waren briljant samen. En ja, dat was ook wel een mooi punt. Nou heeft Warren Buffett heeft een bepaalde strategie. En die strategie is in de basis dat hij heel oude bedrijven, dat hij daar aandelen verkoopt. Dus bedrijven hebben bij hem gemiddeld een leeftijd van meer dan 75 jaar. Dat zal bestaan. En hij heeft dat bewust gedaan. En van de week is er een artikel vrijgekomen. Ik weet niet of jij het hebt gezien, Harm, maar dat is een ontzettend interessant artikel. Wat zegt dat de gemiddelde rendementen van aandelen over 100 jaar bezien is ongeveer 7%. Nou, als je dan gaat kijken hoe zit het met die aandelen, dan zijn er een paar aandelen die gigantische rendementen maken. En dat zijn dan onder andere aandelen als Coca-Cola, Altria, niet General Electric, maar een van die anderen. Nou, goed, die grote bedrijven waar Warren Buffett ooit ook wel, of hij zit er nog in, of hij heeft erin gezeten, maar die oude bedrijven die dus enorme rendement hebben gemaakt, boven gemiddeld, echt fors boven gemiddeld. En je ziet dat 51% van aandelen die langer dan een jaar beursgenoteerd zijn, ronduit verlies maken. Dus de meeste aandelen zijn voor aandeelhouders verliesgevend. Nou, en ik heb het over geschreven van de week en ik heb dus al aangegeven van ja, als dat het geval is, dan is het nog belangrijker dat je met de Trading Navigator werkt, want dan pak je puur die trends. Want aandelen buy and hold, een brede portefeuille van gewoon alle aandelen, is een slecht idee. Want je moet eigenlijk
Of zeggen buy and hold van alleen die oude aandelen. Warren Buffett bewijst dat dat werkt. Of je moet de trend volgen. En eigenlijk zijn er weinig andere smaken. Nou zijn er een paar dingetjes. Je kan van die hoogvliegers zoals Google, Apple, hè, die dan ineens komen. Maar ondertussen is Apple ook al behoorlijk op leeftijd aan het raken hoor. Ik bedoel, praten we ook toch wel over een 40, 45 jaar dat zal het zijn. Maar goed, er zijn wel wat jonge bedrijven die ineens opkomen. Maar de brede portefeuille is niet goed. Ja, en dan kom ik toch bij die Trading Navigator. Want ja, die trend volgen is een hele goede zaak. Harm, heb jij een aandeel waar we eens eventjes kunnen kijken naar de Trading Navigator? Misschien eventjes leuk om gelijk even te kijken naar de koersontwikkeling van Berkshire Hathaway. En dan zien we eigenlijk dat we, ik weet niet of mijn scherm al te zien is, maar dan zien we dat de koers in 1987 rond de 2700 dollar stond en inmiddels op de 700.000 dollar. Dus in die zin is dit inderdaad ook een voorbeeld van het volgen van een trend, waarbij je op die manier ziet wat de grote professionals doen, wat de markt eigenlijk doet, de wisdom of the crowd. En we zien eigenlijk dat nog steeds de koers in een stijgende trend zit. We kregen hier een koopsignaal rond de 460.000. En inmiddels zijn we bijna verdubbeld in koers sinds april van het jaar 23. Dus dat betekent in anderhalf jaar tijd is de koers gewoon weer bijna verdubbeld. En het lijkt er op die manier dus op dat de trend nog steeds gewoon opwaarts is. En wellicht dat Warren Buffett toch nog, ook al staat de koers rond een all-time high, nog steeds van mening is dat zijn aandelen nog te goedkoop zijn. Maar je ziet ook hier het volgen van een trend. Ja, dat maakt zeker, is zeker verstandig om te doen. En we zagen bijvoorbeeld ook hiervoor, kun je vrij eenvoudig meten. Kun je, als je even de meetlat aanzet, dan kunnen we dus zien dat we hier dus ook gewoon een 50% koersstijging hebben meegemaakt. Vervolgens ging de koers wat dalen, ging zijwaarts. Vervolgens hebben we weer een stijging gehad, hier weer. En je vermijdt op deze manier eigenlijk dat soort grote dalingen. Bij Berkshire Hathaway zijn er weinig grote dalingen. Maar ja, de stijgende trends, die pak je op dat moment wel mee. En inmiddels staan we natuurlijk ook alweer, sinds dit koopsignaal, staan we ook alweer een procent of 50 hoger. Het loont zeker dus de moeite om die trend te volgen. Waarom Warren Buffett het bedrijf zo laag gewaardeerd vindt, is het volgende, heb ik begrepen. Hij heeft dus, omdat hij aandelen heeft gekocht 60 jaar geleden en posities heeft gekocht, hij moet die waarderen voor een deel op de aankoopkoers. En ja, als jij al 60 jaar een positie hebt in iets, dan is dat in die loop van de 60 jaar, als je goede aandelen hebt gekocht, en dat heeft hij, is dat enorm veel meer waard geworden. En hij moet dus vanuit de regelgeving waarderen op basis van de kostprijs. Ja, dan blijf je dus gigantisch achter. Het is niet overal dat hij het moet doen, maar hij zegt van ja, mijn aandeel, de waarde per aandeel van Berkshire Hathaway is echt veel hoger dan wat er nu tot uitdrukking komt. Want beleggers houden er ook rekening mee. Ja, maar hè, je ziet, dit is de intrinsieke waarde van het bedrijf. En ja, dat is dan te laag gesteld door die regels. Maar dan gaan we met de koers niet te ver boven. Warren Buffett zegt van ja, ze zien dat gewoon helemaal verkeerd. En dat is niet voor het eerst dat hij dit soort dingen doet. Tijdens de bankencrisis 2008, 2011 heeft hij de banken gered door onder andere put-opties verkocht op de indexen. En die heeft hij verkocht aan de banken. Want de banken dachten, de indexen gaan nog veel verder omlaag. En dit gaat voorlopig niet meer goed komen. En Warren Buffett zei van nee hoor, ze gaan omhoog. Dus ik ga jullie eigenlijk die put-opties op een koers boven de huidige koers verkopen. Nou, daar heeft hij miljarden mee verdiend. En die banken hadden het gewoon mis. Maar hij heeft daarmee enorme klappers gemaakt, waardoor nu Berkshire Hathaway een van de grootste bedrijven in de wereld is. Want het zit al, volgens mij, met de waarde dicht bij $1 biljoen, als hij er al niet over is. Dus het is echt enorm. Ik heb geen idee, ik heb niet gekeken wat de waarde nu is, maar hij is er volgens mij overheen geweest toen het boven de 700.000 was. Maar de koers per Ja, ik zie, aandeel, een A-aandeel. Heb jij het nu? ja, ik zie hier op TradingView in ieder geval 974 biljoen. Dus dat is Ja. 974 miljard in Nederland. Dus ja, het tikt er weer tegenaan. En dat zou me niet verbazen inderdaad, dat het binnenkort weer een
een flesje open gaat bij de firma Buffett. Dus dat, Ja, hij heeft het al een keer gehaald. Hè? Dus in die zin, daarna is de koers ietsje gedaald van 715.000 naar, wat is het nu, 688 of zo, zoiets, in die buurt. Dus het is er al een keer ja, geweest. Maar het is een van de weinige aandelen die zo rijk zijn geworden. Heb jij nog een ander aandeel om even te laten zien, Harm? ik vind het wel even leuk om even nog te vertellen. Warren Buffett noemt opties weapons of mass destruction. Hè, dus massavernietigingswapens. Het is wel grappig dat hij miljarden heeft verdiend met het schrijven van put-opties, terwijl hij zelf van mening is dat derivaten massavernietigingswapens zijn. Maar ja, als je weet hoe je moet omgaan met dat soort zaken, kun je er dus blijkbaar wel gewoon geld aan verdienen. Wat misschien nog even een leuke is om nog eventjes terug te pakken op Foodlocker. Ik had nog eventjes ook naar de grafiek te kijken. En het bijzondere is eigenlijk wel dat we regelmatig zien dat aan de Foodlocker natuurlijk gewoon een grote daling. Hier van de 36 in een week tijd naar de 27. En we zien ook in de weken daarvoor dat er al wat verkoop plaatsvond. Dus wellicht was er inderdaad gewoon sprake van wat handel met voorkennis. Ook hier zien we een daling. Dus is er misschien al iemand geweest, misschien bij de drukker van de jaarverslagen, die dacht van, hé, dat is handig. Deze cijfers zijn er in het jaarverslag. Laat ik maar vast eventjes wat aan de shorten. Ik weet niet hoeveel de drukkers gaan shorten. Maar je ziet in die zin ook wel dat er een stukje voorkennis aanwezig is. Overigens is het aandeel Foodlocker eigenlijk al jaren zit in een dalende trend. Dus de koers is inmiddels gezakt van de 52 richting de 25, is inmiddels gehalveerd. Dus ik zou hier zelf in ieder geval ook niet mijn vingers aan willen branden. En ook hier is de kwestie natuurlijk gewoon volg de trend, volg het spoor van de grote professionele beleggers. We zien hier recent weer een lagere top, wellicht wel een hogere bodem. Alleen, ik zou er op dit moment in ieder geval ook niet mijn geld in willen steken. En heb je nog een ander aandeel behalve Foodlocker? Nou ja, misschien wel handig om ook nog eens even te kijken naar. Maar dan zien we natuurlijk ook gewoon dat soort aandelen, ook hier zien we gewoon dat die aandelen nog steeds wel ook in een dalende trend zitten. Het geeft wat dat betreft natuurlijk toch wel gewoon aan dat deze sector tot op heden in ieder geval eentje is waar je beter met een grote boog omheen kunt lopen. Hier zie je de koers van de 177 en de 85 is ook gewoon vrijwel gehalveerd. Ik vind het wat dat betreft wel interessant om nog eventjes ook te laten zien. Er zijn periodes waarop je natuurlijk gewoon prima in die stijgende trend kunt zitten. Hè. Je ziet bijvoorbeeld bij Nike een koopsignaal en vervolgens een 100% stijging. Dus er zijn zeker momenten waarop je wel in deze sector actief kunt zijn. Maar op dit moment is het toch denk ik belangrijk om die trend te volgen. Maar het geeft goed aan dat de sector dus op dit moment mogelijk toch wat negatief is. En we hebben het gehad over voorkennis. Ja, als je dus ziet dat Nike slecht gaat en Foot Locker slecht gaat, en er komt nu een ander in die sector met ook weer de cijfers, dan heb je dus grote kans dat die ook slecht zijn. Het is niet gezegd dat het altijd zo is, maar die kans is er wel degelijk. Harm, ik wil jou heel hartelijk danken. Er is in ieder geval van jou uit een aanbieding voor een maand lang een Navigator, een Trading Navigator. En ik wil jou in ieder geval de aanbieding in de beschrijving van de video zetten. En ik denk dat wij volgende week daar verder mee gaan met de actualiteit van dan. En dan we ook weer 1 of 2 aandelen gaan bespreken. Heel hartelijk dank voor jouw aanwezigheid. Je zit nu in Vietnam, heb ik begrepen. Heel veel plezier daar. En dan spreken we je volgende week. Dankjewel. Succes. Hallo. Tot volgende week. Houdoe.